Goeiemôre, my naam is Armand Groenewald. Ek het nou meneer Tweewenstein kry, moet jy net kop tee. Kom asseblief ondersteun te poot mee. Ek probeer geld versamel, enige klein groot geld. Ek probeer enige donaties poten geskenk. Ek wil graag help by meeting op die transport die kere kom van nodig te gee. En wanneer mensen van een hospitaal van pijn ik probeer om te laat beter te geven. En wanneer ik graag helpen, speciale dieren van die parkeren per kort geef ook voor dieren per kort kan je bij dat doen te posten. Alleen ik dan het nummer. Nou, 8248295 bij dank je de poot mee. I love you.